Ik ga met jullie weer een grote legging doen. En zoals je weet, schud je dan even de kaart. Je kan de kaart op zo'n manier schudden, dus gewoon met de beeltenis. Dat je de beeltenis ziet. Je kan ook zeggen van nee, ik schud hem zo. Dat je de beeltenis niet ziet. Ja, dat maakt eigenlijk niet uit. De meeste mensen schudden zo dat je de beeltenis niet ziet. En ja, de ene keer schud ik zo, de andere keer schud ik andersom. Je schudt net zo lang totdat jij het idee hebt van ja, zo is het goed. Zelf was ik ze ook nog, zeker omdat de energie dan eruit kan gaan van de vorige vraag. Maar ook omdat ik de kaarten ook graag voor mezelf andersom wil leggen. Dit kan je op een ander filmpje zien, ik ga er niet meer op door. Het is een andere introductiefilmpje, zeg maar. Nou, dus je bent net zo lang aan het wassen totdat je denkt van, of nou ja, eigenlijk is het een soort intuïtie, is het meer van oké, het kan een 10 seconden duren, het kan, maar meestal niet, want het zit natuurlijk wel, de vorige vraag zit nog in je legging. Dus meestal is dat niet zo, maar in dit geval ook niet blijkt. Dus je bent bezig net zo lang met schudden, totdat je vanzelf ophoudt in feite. Dat je het idee hebt, nou, ik heb lang genoeg geschud. En dan ga je dus valt er ook uit. Dan leggen ze weer bij elkaar. Zo. En nog even voor de finishing touch, zeg maar. Dus je nog wel even om de kaarten echt op de hele goede plek te krijgen. Want in dit geval is het niet zo dat je de kaarten eruit pakt. Dus dat je bijvoorbeeld 9 uitpakt, dat je 3 uitpakt. Nee. Het gaat om echt om alle kaarten. Dus die kaarten moeten in de juiste positie, zeg maar, gelegd worden. En wat ga je vragen? Nou, in dit geval is het een voorbeeldlegging. Maar wat ik ga vragen is over het thema werk. En als je bijvoorbeeld geen werk hebt, of je hebt wel werk, maar niet genoeg werk, dan kun je vragen van wat brengt de nabije toekomst mij. En dan gaat dan uit van zo'n 2 maanden ongeveer. Je kan niet echt over jaren kijken, je moet het echt zeggen in 2 maanden, ongeveer 2-3 maanden. Wat brengt de toekomst mij wat betreft mijn werk? Ga ik erop vooruit of niet? Dat soort dingen. Toevallig komt het werk als eerste. Het mindje heeft vaak te maken met werk of met emotionele toestanden, zeg maar. 6, 7, 8. Ik leg ze heel even zo, dan kan je ze beter zien. En nog één erbij. Ik ben ook altijd benieuwd waar de persoonskaart ligt. Want die gaat om jou in dit geval. Nou, daar heb je een mooi persoonskaart. Het is dus vraag over werk. Dus niet over vriendschappen, maar over het werk. En in dit geval heb ik even als voorbeeld gedaan dat je geen werk hebt of weinig werk en dat je graag meer werk wilt. En het gaat natuurlijk wel om dat je bezig blijft met solliciteren op banen. Dat je niet afwacht, want ja, dan zal in de kaart ook niet zoveel verschijnen eigenlijk. Nou, en in dit geval het vosje, want het vosje ligt vaak voor manipulatie en bedrog en dat soort dingen. Dat weet je zeker in de vriendschapslegging. Alleen in de werklegging komt hij vaak voor, eigenlijk voor werk ook. Dus hij kan wel voor, wacht even, ik doe heel even. Hij kan voor manipulatie staan, maar meestal staat hij voor werk of geen werk. In ieder geval, dat is vaak in de werklegging staat hij juist voor geen werk. Of dat het in ieder geval iets met werk te maken heeft. Nou, laten we beginnen met de
persoonskaart in dit geval. Waar ligt de persoonskaart? Die ligt hier. Nou, dit ben jij. Het gaat om jou. Dan kan je dus nog 2 soorten leggingen doen met de grote legging. Je kan zeggen van, ik wil kijken naar de toekomst. En dan kan je de toekomst zien als wat hier achter jou ligt. En dit is het verleden waar je naartoe kijkt. Zo kan je het zien. Wat je ook kan doen is dat je zegt, nee, ik wil het doen dat de toekomst boven ligt. Dus boven mijn kaart, daar ligt de toekomst. En wat beneden de kaart ligt, is het verleden. En wat hier zo naast mij ligt, dat is het heden. Kies daar even voor, voordat je gaat beginnen met leggen. Want dat is wel heel belangrijk. Van waar ga je van uit waar het verleden is, het heden en de toekomst. Zelf doe ik meestal, of eigenlijk altijd, dat ik zeg, dit is het verleden. Dit is het heden. En dit is de toekomst. Als jij als kaart nou hier zou liggen, hè, dan heb je dus eigenlijk geen toekomst. Raad ik je aan om de kaarten nogmaals te scheuren en weer uit te leggen. Want dan zit je alleen naar je verleden te kijken. Mocht je dus hetzelfde doen als mij, als je zegt van dat dit het verleden is. Dus ga er even van uit. Nou, met dit werk eigenlijk, werkkaartleggingen, is het dat dit ook niet jouw partner hoeft te betekenen, maar het kan juist zijn dat het gaat om een werkgever in dit geval. Dat kan heel erg goed. En dan gaan we beginnen met, laten we maar beginnen met wat er zeg maar op het huis zou liggen. Dus dat is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Dat is de ster. En de ster die staat vaak voor een wensvervulling of dat iets in ieder geval de goede kant op gaat. Het is een voorbeeldlegging, maar dan weet je in ieder geval waar de ster voor kan staan. Want het ster die is hier en dat telt wel heel erg mee in jouw wereld, zeg maar. Het kan ook te maken hebben met internet, dat je heel veel op internet bezig bent. Dat staat wel ook vaak voor die wensvervulling die je kan hebben. Dus dat is op zich wel een mooi teken in deze legging. En dan ga je ook kijken voor jezelf van, hé, hier ligt het hart. Nou, wat betekent het hart? Het hart betekent heel vaak, ik zal even dit zo neerleggen voor dadelijk. Het hart betekent heel vaak dat er een jouw zielsopdracht, dus iets wat je echt super fijn vindt om te doen ook. Waar je hart naar uitgaat, dat je vaak daarmee te maken krijgt. En dat is op zich ook super fijn dat die dan naast je. Het kan ook zijn dat je te maken krijgt met een man, een vis, een kreeft, schorpioen. Dat kan ook. Dat zal de toekomst eigenlijk uitwijzen. Dan ligt er hier een kaart van dat er dus het is het verleden, hè? Dan kijk je dus, tenminste wat ik altijd doe, is dat er eigenlijk niet echt een ommekeer was in je werk. En dat we ook meteen even kijken naar de schuine lijn. Zo. Nou, dit betekent vaak vermeerdering in je werk. Het kan ook te maken hebben met geld. Het is een geldkaart. Vissen is een geldkaart. Zeker in de werklegging. Daar staat hij ervoor. In ieder geval uitbreiding van de werkzaamheden. En ook wel meer geld in het laadje. Dus die kans is er wel. Hij ligt wel onderaan. Dus misschien is het... Dat heeft de minste invloed. Dus misschien is het nog even... dat het beginnende geld is wat je kan krijgen. Dus op zich is het wel mooi. Alleen verwacht er nog niet hele goudkastelen van. Dan heb je dus de boom. Dat betekent ook eigenlijk wel groei. Groei in het geld.
Het is ook vaak dat het geen werk heeft, maar het kan ook te maken met dat er een langzame groei is, een stijgende lijn in het werk wat je doet op het moment. En dan kan het al zijn dat je al werk aan het doen bent. Nou, dit ben jij dus. En hier kan het zijn dat je een keuze gaat maken in je werk. Je gaat een keuze maken in het werk wat je wil gaan doen. En het kan ook zijn dat je te maken krijgt met een vrouw met het sterrenbeeld stier, maagd of steenbok. Dat kan ook deze. Nou, wat je kan doen is dat je denkt, nou, dat je zegt van nou, ik tel die getallen even bij elkaar op. Dus 34 en 5 is 39. Min 36, want 36 trek je er altijd vanaf. Zie maar in de voorbeeldfilmpjes, ga er nou even niet op door. Want anders is het filmpje een uur en dan wordt het zo verwarrend. 3, er komt dus uit 3. Er is een verandering. Er komt een verandering aan voor je. Nou, dan tel je 29 bij op. Dus dan kom je aan 32. Nou, 32 is dus werk. Er komt verandering aan qua werk. Nou, dan tel je die 22 ook maar even erbij op. Dat zijn meestal het zijn grote getallen. Ja, groot voor de Lunenwando. Dus 4 en 5. En dan doe je de 36 min is 8 is 18. Ja, dat is eigenlijk een soort vriendschapsrelatie. Het kan zijn dat je zeg maar via een vriend aan het werk komt. Maar het kan ook zijn dat degene waar je mee te maken krijgt een soort van vriend is. Dat kan ook een betrouwbare werknemer, vriendschap op het werk. Of dat je zelfs met dieren gaat werken. Dat kan ook. In ieder geval is het wel positief of leuk voor je. Dan kijk je ook meteen naar de hoekkaarten. Werk, dat is 32. Hoekkaart is altijd heel belangrijk. Je krijgt hulp. Het kan hulp zijn van een oudere man. Of van een blonde oudere man. Dat kan ook, moet ik even spieken. Tweeling, weegschaal, waterman. Het kan ook zijn dat je hulp krijgt van een tweeling, weegschaal, waterman, man. Dus die tel je weer bij elkaar op. En dan doe je er weer 36. Maar eigenlijk is het handig wat betreft de hoekkaarten om ze allemaal bij elkaar op te tellen. Dus 32 en 30, 62. Even kijken hoor. En dan 23. 5 en 8. En dan 25. Dus 10, 11. Dus dan min, ja, dat is even de vraag. Dus 36 keer 3, dat ik er dan onder de hand wel ben. Dat is 1808, ja, dat klopt. Dus dan hou je over 2. Ja, 2 is altijd, kan ook een wensvervulling zijn. In ieder geval kan het zijn dat je dus langzamerhand werk krijgt of meer werk erbij. Dat je langzamerhand uit die problemen gaat komen eigenlijk. Dus dat is het. Maar het is dus werk. Een relatie met het werk. Is ook altijd positief. Ik hou nooit zo van negatief positief. Maar in ieder geval, het is het teken dat je dus werk erbij krijgt. En een relatie wat betreft werk. Het kan zijn dat het wel even problemen gaat opleveren. Of dat je angsten hebt voor je werk. Of in die zin. Werk waarbij men tekorten aanvult, dat kan ook. Dat kan ook allemaal. Dus dat het werk is die langzamerhand stapjesgewijs naar je toe komt. En dat is vaak hulp van iemand die je kan krijgen wat betreft het werk. Nou, laten we nou even kijken wat ook belangrijk is. Dus die lijn hebben we gehad. En deze lijn is ook belangrijk. Dit is eigenlijk het verleden. Dus hoef je even nog niet naar te kijken. Je kan wel kijken of het anders is uitgekomen. Je kan even beter kijken naar de toekomst. Dat is dan een wensvervulling en een grote verandering. Je kan ook te maken krijgen weer met een vrouw. In ieder geval, dat komt wel een grote verandering voor je aan. Het heeft te maken met een gebouw of een instantie. Het kan ook zijn dat dit niet je werk betekent. Het kan ook zijn dat je met iemand te maken krijgt die jou juist gaat helpen om meer werk voor elkaar te krijgen.
Er kan ook weer groei in zitten eigenlijk. En nou ja, dat je weer je weg gaat zien te vinden. Dat kan ermee te maken hebben. Ja, wat ik al zeg, dat kan wel even angst oproepen bij je. En problemen in die zin dat je wel even ja, of je even kan loslaten van de angsten die je hebt. Op zich kan je er wel uitkomen. Nou, die verandering komt en die hulp die komt er ook aan. Hij ligt wel andersom. Dat wel. Het kan zelfs zo zijn dat je werk krijgt dat je bezig gaat met ouderen. Dus dat zou ook wel kunnen. Even kijken. Nou, kan je nog even kijken naar... Dus in principe zou je dit hier natuurlijk ook naar kunnen kijken. Want dat is de lijn van hoe het nu allemaal loopt op het moment. En dat is dus dat je met een dit staat voor leidinggevende in het werk. Dan kan je mee te maken krijgen een man, een ram, een leeuw of een boogschutter, maar dat hoeft niet. Het kan gewoon een leidinggevende zijn, het kan ook een vrouw zijn. Daar ga je mee te maken krijgen, die staat hoger, dus die heeft veel meer invloed dan jij hebt. Je hebt ook wel een hoop invloed, want hij staat bijna bovenaan. En dit is wel dat alle zorgen die zullen gaan verdwijnen, die je hebt. Het kan hard werken worden, maar eigenlijk gaat de zorgen wel weer voorbij. En je krijgt in ieder geval een bericht over het werk en een beslissing over het werk. Dat kan ook. Hij ligt andersom. Dat kan misschien niet zo goed uitpakken als dat jij zelf verwacht zou hebben. Zou die zo liggen, dan kan hij wel goed uitpakken. Want hij staat natuurlijk als een dubbele goeie. Maar ik heb natuurlijk de kaart andersom laten trekken. Dus het kan zijn dat het niet goed voor je uitpakt. Omdat deze dan erbij ligt. Maar ja, aan de andere kant zit er wel weer die hulp en die wensvervulling in. In ieder geval om jou te laten groeien. Dat zie ik dan wel. En in de toekomst ook. Dus in principe kan het wel. En dan kan je ook zeggen, nou dan tel ik die getallen nog even bij elkaar op. Om het zeker te weten. Nou ja, dan kom je op 35. Dus dan krijg je wel een hoop steun eigenlijk. Dan doe je er 11 bij. Want die ligt hier. Dan wordt het 46 min 36, ja dat is 10. Ja, dat zou toch een breuk kunnen zijn. Het zou een breuk kunnen zijn dat je zegt van nou ja, ik wil het werk liever niet doen wat me aangeboden wordt. Of dat de leidinggevende zegt van ik heb het geprobeerd voor je, maar je kan niet worden aangenomen omdat je niet in het profiel past of te oud bent of je kent het wel, dat soort dingen. Dus dat zou allemaal kunnen, dat er dan toch niet doorgaat wat je graag zou willen. En dan tellen we nog even de 27 erbij op. Dat is 37, min 36 is 1, dus je krijgt sowieso een bericht. Maar het zou niet goed uit kunnen pakken. In dit geval omdat die dus andersom ligt. Dat is dan wel mooi, maar aan de andere kant ga je toch ook weer werken aan je zielsopdracht, of in ieder geval waar je hart ligt, want daar wordt wel aan gewerkt. En het kan zijn dat je dat gaat doen met een instantie, het kan ook zijn dat je je zorgen uit gaat spreken bij die instantie, of dat je geholpen wordt geestelijk bij die instantie. Het kan allemaal dat er wel iets wordt, iets gaat gebeuren geestelijk met je, om juist weer allerlei ballast weg te krijgen. Dat kan ook allemaal. En als je dan zo kijkt, kan je ook nog kijken naar, dus je hebt gekeken naar deze schuine lijn en je hebt gekeken naar deze rechte lijn, maar je kan ook kijken naar deze schuine lijn. Zo. En dan zie je dus dat de muizen, ja goed, dat is wel even, die ligt hier, maar die ligt wel onderaan. Dus dan kan je uit zien te komen. Door middel van die instantie wat ik al zei, dat ligt er ook gewoon. En dit ben jij, dus jij kan hier uitkomen, want jij ligt boven de sores en het gebouw.
En jij komt er wel uit, een beetje bij beetje, want die kaart ligt er dus op zich glooit er weer iets aan de horizon. Maar het zal niet allemaal heel snel gaan. Het zal wel wat langzamer gaan dan wat je wil. Maar ja, vaak heb je daar je hebt er wel invloed op, maar soms niet altijd alle invloed die je wil. Soms moet je gewoon even rustig blijven. Want je kan toch dingen niet gaan forceren. Dan kan je wel even kijken naar, als je die kaarten bij elkaar optelt, 2 en 29. Dat is 31. En dan plus 19. Dat is 50. En dan 23. Dat is 73 min 72. 2 keer 2 is 2 keer 36 is 72. Weer een bericht. Komt een bericht aan. Hoe dan ook. Maar als je dat even apart doet, dus die 31. Nou ja, dat is de zon. En de zon die betekent dat je ook inderdaad inzicht krijgt in die werkzaamheden. Wat je wil gaan doen, wat je niet wil gaan doen, kan ook te maken hebben met spiritualiteit. Want er liggen ook vaak de maan en de zon bij elkaar. Dat kan dan op spiritualiteit slaan. Als je zeg maar die 31 dan optelt met die 19, dan krijg je dus 50. En als je dan 50 min 36 zou doen, zou 14 zijn. Dus het krijgt bericht over je werk. En 31, dit is 31. En als je dan deze erbij optelt, 50 min 36, dan krijg je dus 14. Dus dat bericht gaat over je werk. En tel je dan die 23 bij die 14 weer op, dan krijg je 37 en dan ben je er weer, dan krijg je 1 en dan weer dat bericht. Dus er komt een bericht aan. Hoe dan ook. Dit zijn de belangrijkste kaarten. Dit zijn de belangrijkste kaarten. Ik kan nog wel heel even, want om nou helemaal dat verleden te gaan oprakelen. Wat ik wel kan doen is dat ik sowieso tegen jullie een beetje kan zeggen waar het voor kan staan. Nou, ik zal even een gooi doen. Je werk is gewoon heel belangrijk. Dit is vaak een wensvervulling. Hij ligt op zijn kop. Dus in dit geval gaat die wensvervulling niet door. Het kan zelfs een einde betekenen van werk wat je had. Dit is het verleden. Ik doe even dat dit het verleden is. Zo heb ik hem uitgelegd zelf. En de relatie gaat dan, er is ook geen relatie meer, want het is gewoon einde verhaal. Het kan zelfs zijn dat je het werk wat je hebt gedaan, fysiek echt een bloemetje krijgt. Van degene die toch heel blij was met je, maar omdat je eigenlijk daar te weinig werk van had. Ben je ermee gestopt? Het kan heel goed zijn dat je dacht, eigenlijk, het is wel een wensvervulling, maar hij kon niet geïnd worden, zeg maar. Dus in feite zou je het werk wel dolgraag willen doen, alleen het is gewoon niet genoeg werk. En daarvoor kan fysiek wel de eigenaar of eigenaresse een bloemetje hebben gebracht. Van joh, fijn dat je dit voor me gedaan hebt. Ja, dat kan zelfs een soort vriend van je geworden zijn. Dat kan ook. Het kan ook zijn dat je via vrienden iets krijgt. Nou ja, dit is vaak tenminste met een groep mensen, dat je ook voor een groep mensen hebt gewerkt. En een bericht van dat je het zelf ook moest vertellen van het ging niet. Want ik wil gewoon meer werken. Nou, dit kan ook betekenen, zeg maar, derde rij, dat je thuis bent gaan werken. Dat er ook, dus het kan zelfs zo zijn dat er thuis ook een breuk is gekomen in je werk met iemand. Dat kan ook betekenen, even kijken, want meestal betekent dat er een breuk komt en in dit geval dat je daar niks zelf aan kan doen. En dat er ook geen oplossing is, want de breuk is er, dus die oplossing is er niet. En dan die man, dat kan dus een leidinggevende zijn in dit geval, voor een man. Dan heb je de vogels, dat is een miscommunicatie. Dus het kan ook zijn dat je gewoon wordt uitgenodigd, maar dat zelfs, wacht even, het kan ook zelfs zo zijn dat je ander werk krijgt met een bedrijf, een klein bedrijf.
Maar dat het dus, ja, dat het ook niet werkt. Dat kan ook. Dat het aan de man ligt. De man heeft gezegd van het bedrijf van nee, sorry, dat gaat niet worden. Dat kan ook heel goed. En de oplossing, ja, er is geen oplossing. Dus na dit werk kan je ander werk hebben gehad. En dan kan dit allemaal zo gebeurd zijn. Ja, dat is dan even met solliciteren. Kan ook moeilijk geweest zijn voor je. Dat je denkt van, nou, geen transformatie. En of dat je met een vrouw in aanraking bent gekomen. Maar ja, dat er gewoon heel veel blokkades zijn. En dat je ook helemaal niet weet waar je aan toe bent. Dat is nummer 26. Dat je psychisch ook een beetje denkt van, nou, weet je wel, jeetje, is dit het nou? Komt er nog wat op mijn pad? Dit kan zijn een nieuw begin. Weer een nieuw begin, weer ander werk. Dus zo blijf je bezig. Het kan wel zijn dat je even denkt van, wat moet ik kracht uitputten eigenlijk? Of dat je onvrede hebt over het werk. Of dat je eigenlijk meer werk zou willen in het werk wat je doet. Dat je nog even jezelf moet vinden. Het kan ook zijn dat er wel vermeerdering is van geld, maar nog weinig geld. En dat het allemaal nog moet komen. Ja, dat betekent ook het werk staat nog even op zijn kop. Laat nog even op zich wachten. Het is een langzame groei in het werk. Een stagnatie, want het groeit gewoon niet. Op een of andere manier. En dat kan ook te maken met werk in het buitenland, hè, maar het ligt op zijn kop. Dus. En hier is wel van, nou, je komt eruit al wel, hij ligt wel op zijn kop. Dus het is wat moeizaam allemaal. Ja, dit heb ik al gezegd. Je krijgt, je kan echt bericht krijgen, maar het contract dat zal nog niet zo gauw voorkomen. Omdat het andersom ligt. Dus het kan te maken met stress en zo. En hard werken. Nou, dit ben je zelf, dus je komt er wel weer uit. En dit kan een leidinggevende zijn. Nou, dat is dan groei, maar een langzame groei. Dit is een instantie die jou kan helpen daarmee. Met je ziel of met je zielsopdracht of met het werk wat je het liefste wilt doen. Dan kan die inzicht in geven. Het kan zelfs zijn dat je daarvoor gaat kiezen. Met je werk, dat je een keuze krijgt in je werk. En 23 is wel even... Ja, dat je tekort aanvult of dat er werk mist of zelfs diefstal op de werkvloer, maar omdat er hier nog geen werk is dat, moet het ook wel even incalculeren. Dit is wel dat er een goede kans bestaat dat er een verandering aankomt, en ten goede dat er een verandering aankomt. Hij staat vaak voor inzichten in je werkzaamheden en spiritualiteit. Nou, er komt een verandering aan. Dit kan zijn dat je hulp krijgt, maar bij mij ligt hij ook vaak andersom als het dus dat je hulp krijgt van een man. Dat kan ook heel goed. Ik kijk nog heel even in wat hier staat, in mijn boekje. Misschien heb ik iets vergeten. Dat is promotie, steun en begeleiding. Ja, steun en begeleiding, wat ik al zei. Dat kan ook zijn dat je meer werk gaat krijgen om promotie. Dat er in ieder geval echt wat gaat gebeuren. En dus dat is het eigenlijk. Dus dan heb je gekeken naar de hoekkaarten. Je hebt gekeken naar de schuine kaarten. Die ook. En deze. En je hebt gekeken naar deze rechte lijn die heel belangrijk voor je is. En wat hier ligt. En wat er in de toekomst gaat gebeuren. Je hebt zelfs gekeken naar alle kaarten van het verleden. En alle kaarten van het heden. Nou, dat is een behoorlijk lang filmpje. Het zou je misschien duizelen. Ja, de grote legging is alles wat... doe het pas als je al een tijdje bezig bent met dat doen allemaal. En ik wens je in ieder geval succes met als je deze legging gaat doen. Mochten er vragen over zijn, je kan ze gewoon beneden aan stellen, schroom niet. En het is wel heel handig als de vraagstelling gaat over het werk, maar dan over je legging. Dus niet van, het gaat om dat jij je legging hebt gedaan. En als er dan wat uitkomt dat je zegt van, joh, ik heb daar nog een vraag over, of hoe zit dat? Dat kan. Maar voor de rest, dus houd het gewoon op het werk. Ja? Nou, hartstikke leuk. En ik zou zeggen tot het volgende filmpje weer.